dacht wel dat we redelijk goed tevreden waren. Toch wel een beetje zenuwachtig. Maar op het moment dat je eenmaal bezig bent, dan zakt dat wel een beetje weg. Dus de jury gaf hele mooie punten, daar waren we erg blij mee. En we waren zelf van content, denk ik. Wat vond jij? Ja, nou ja, ik moet zeggen, ik was super zenuwachtig. Dus we keken de beelden terug. We waren eigenlijk wel heel blij met het resultaat. Ja. We zeiden wel van, nou, we moeten wel even wat minder serieus gaan kijken bij ons tweeën. Ja. Dus dat zijn we ook wel dat kreeg ik inderdaad ook binnen de gezinsapp, kreeg ik dat terug van mijn zoon. Pa, je moet wel even wat vriendelijker kijken. Ik zeg, weet je, ik moet tellen. Ik moet naar de muziek luisteren, ik moet op het juiste moment de juiste stappen zetten, ik moet mijn buik inhouden en vervolgens moet ik nog lachen ook. 5 dingen, dat kan een man niet, hè? Dus ik kan het dus niet. Ja, maar dat gaan we nou wel doen. Oké, nou dan laten we het daarop houden. Dus, ja. Je moet hier een aantal grenzen over jezelf heen. En dat maakt op zich al spannend. En dan nog voor 200-300 mensen erbij en dan de camera er nog bij. En, dan heeft Maurice ook nog een heel kapsel mee aangemeten waar ik al doodongelukkig mee was. Dus hij maakte me in 10 minuten 5 jaar ouder. Dus ik dacht, de volgende keer doen we wat anders, Maurice. Dus. Maar goed, alles bij elkaar wel superleuk. Kijk je, voor, terug, loopstep, pas, achter, zij. Eerst achter, zij. Ja. Voor de rest gaat het best goed hoor. Verder hebben we geen ruzie of zo. Voor, terug. Dat wel, maar wel met lachen dit keer, hè? Ja. Maar ja, die Roomba die was heel erg langzaam. Dat maakt het voor mij echt super moeilijk. En deze gaat heel erg snel, dus we zitten weer aan de andere kant van het palet. Dus dat wordt ook wel spannend. Maar ja, het is wel leuk om te doen. Ja. Nou ja, wij zijn nu bezig met het programma af te ronden. Ik ben zelf ziek geweest, daar hebben we even een beetje tijd tekort gehad. En verder op de afwerking, techniek, lachen, houding. Het hele complete plaatje moet echt nog wel, dus we zijn de hele week nog zoet. Eigenlijk gaan we alles nog doen. Eigenlijk moeten we alles nog doen. Ja. Maar wat je wel ziet, is, als je eenmaal 1 keer het hele proces doorlopen hebt, dat geeft ook wel wat rust, want je weet wat er gaat komen. Hè? Dus daar hoef je wat minder druk mee te zijn. Je kunt nu iets meer met de dans zelf bezig zijn. Dus dat helpt wel. Ja, last but not least is hier met een cha-cha-cha Marcel en Cindy voor Kessel. Shoo, be doo be doo, up a doo, up a doo, shoo, be doo be doo, up a doo, up a doo, shoo, be doo be doo, up a doo, up a doo, shoo, be doo be doo. She give me catching all night long. She give me catching all night long. Well,
Marcel en Cindy, ik laat jullie even uithijgen. Dan kan ik even zo met een heel jaloers oog zo naar die rozen krijgen. Marcel, dat is wel een stukje verleiden, hè, dit, al die rozen. Ja, ik heb een heel ontnuchterende verklaring. Hoor. Want die rozen zijn eigenlijk voor Ricardo, voor de sportschool. Daar mochten we al die maanden oefenen. En denk, nou, als we ze vandaag kunnen gebruiken, dan is dat twee vliegen in één klap. Dus, Ik wist dat er wat achter zat. Ik wist het. Maar ik voel een beetje een afstand tussen ons. Ja, ik vind het toch wel... Als ik even gewoon bij jullie mag staan, dat vind ik toch wel fijn. Zullen we eens eventjes vragen wat René hiervan vond? Want volgens mij houdt René ook wel van rozen, of niet, René? Ik, hè? Ben je er stil van? Jazeker. Nou, Marcel, mijn complimenten. Je hebt het echt goed gedaan. Ik heb echt genoten van jullie. Het was een hele leuke cha-cha. Een hele leuk programma. En moeilijk, moet ik zeggen. Maar je hebt je staande gehouden. Ik vond het geweldig om naar jou te kijken. Fantastisch. dankjewel. Nou, bij de doorloop zojuist zijn we 2 keer gestopt. Dus we hebben de dansen niet eens afgemaakt. Ik was 2 keer de tel kwijt. En dat legt wel een stukje extra druk als je dan hier staat van... weet ik op het juiste moment de pasjes nou. Dus, Maar we zijn tevreden. Dank u wel. Nou, volgens mij is het publiek ook tevreden. Jullie mogen er wel voor klappen, hoor. Ja, Monique, heb je genoten? Ik heb genoten en ik zag ook een kleine glimlach. Dus die was zeker aanwezig. Ik vond dat je het heel knap weer hebt gedaan. Ik vond dat de vorige keer al en nu heb je het eigenlijk nog beter gedaan, vind ik. Dank je wel. Nou, ga lekker even bijkomen nog in de green room. Marcel, neem jouw Cindy mee. En Sjoerd vangt jullie op. Nou, prachtig. Dat is de mimiek, dat die in ieder geval ook al verbeterd was. Want jullie zeiden al, we moeten daarop letten. Is dat dan iets wat je dan de hele tijd oefent van ik moet lachen, ik moet lachen, ik moet lachen? Of hoe werkt dat? Ja, zo werkt dat inderdaad. En we waren aan het dansen en nu zijn we aan het lachen. Dus dat gaat wel. Maar op het moment dat je hier staat, dan moet die concentratie er zijn om die passen proberen goed op de vloer te krijgen. En dan schiet, ik kan geen 5 dingen gelijk, dat zei ik. Maar dan schiet dat er wel eens af en toe in. En ik vroeg me nog eens af, had jij heel veel haast net voordat jullie gingen beginnen? Of dat je de stropdas niet gestrikt hebt? Nee, dat was een beetje om de ruwheid van de dans aan te geven. Dat hoorde ook allemaal bij die mimiek waar de jury het dus over had, wat zo belangrijk was. De afgelopen week hebben jullie nog extra hard getraind, Cindy. Hoeveel tijd hebben jullie erin gestoken? En behalve vrijdag iedere dag, 2 uur. Ja. Dus gewoon 3 weken lang, 2 uur per dag? Nou, we hebben 2,5 weken eigenlijk samen er nog getraind. En de afgelopen week echt van zondag gestart tot en met gisteren. Alleen vrijdag niet. Nou, het is dat we nu geen punt hebben gehoord, maar volgens mij was het ook wel echt terug te zien in de dans. Echt supermooi. En ik heb in ieder geval nog geen idee wie er naar die finale gaat, naar al dat jurycommentaar. Dus rust uit in de green room en dan krijgen jullie het zo van ons te horen. Marcel en Cindy.